ditmaal gaan we met vereniging De Kleinpeumen uit Wielde met in hun midden president Nels en Ruud, die zullen veel kunnen spreken. En die hebben ze Prins, Tijn, Prinses Ise en Hofman Margot. Zijn goed man. Ja, je stond vandaan ganz uitwillig uit de regio 043. De relatie is eigenlijk tot stand gekomen door Marina, die zus en die schoonzus. Dus vandaar zit je afgereisd richting Oud-Geleen. Ik mag natuurlijk niet Geleen zeggen, want dat is... ja, ik huur dat wel eens vaak op het werk van mijn collega, van Stefan. Dus... ik wil echt wel als jubilaris voor de eens even toespreken. Ik heb gehoord, het is van alles in die 11 jaar hartstikke gedaan. Opwagen, commissie, jeugdvoorzitter en weet ik wat allemaal. Dat is natuurlijk hier op een geweldige prestatie en met 11 jaar voortrekken. Dat is alle jeugddienst geweest, had ik gehoord. Of gelezen, eerlijk gezegd. En dit is natuurlijk immer een goed op mensen. Ja. En toen, vanwege hetzelfde, ja, die het wel eens gekomen. En zodoende zijn we ook hier voor dit te feliciteren. Maar we hebben een primeur, we hebben een nieuwe jeugdpresident. En deze overbuur zit tot u spreken. Ule van Oud-Geleen, dankjewel dat veel op uw receptie mogen komen. Veel als Kleinpeumen familie willen met onze prins Stijn, onze prinses Ise en onze hofman Margot ons felicitatie uitbrengen door goede hoogheden. Veel willen dich prins Koen een heel schoon carnavalseizoen wensen. Ook de grote prins willen we niet vergeten. Prins Kas, proficiat en geniet van deze dag. Ook jubilaris Daan willen we een feliciteren. Geer wil weer alle drie decoreren met ons medailles. Dan is het nu de taak om door ons hoogheden, en de jubilaris te decoreren. Oeh, die is goed. De wensen als prinses gedecoreerd. Dan wil ik u van ons kant ook nog een schön carnavalseizoen wensen. En dat wordt natuurlijk allemaal 3 woord krachtig alle af. Ule, Wiele, Kleinpeumen. Ik denk dat dit de basis is voor een leuke carnavalsrelatie wat we nu hebben. We hebben dus echt getrotseerd. De richting naar Oud-Geleen te winnen. Ja, Kleinpeumen. Spreek je het goed uit? Peumen, Kleinpeumen. Fantastisch dat je vanuit Wielde uit de slag naar Oud-Geleen zit gekomen. Voornamelijk uiteraard vanwege Daan, onze jubilaris. Leuk dat je er hier zo aanwezig bent, maar uiteraard willen we eigen hoogheden en de hofnaar
uiteraard ook decoreren met onze hoesorde. Dus ik wil als eerste de ceremoniemeester en jeugdpunt Schoenenmeester vragen om de prins te decoreren. En dan wil ik prins Kastenmeester vragen om de prinses te decoreren. En dan mag Koen en Eester de hofmacht decoreren met de hoesorde. Ja, dankjewel voor uw komst en we willen ons nog vaker zien. Dankjewel. En ook de trotse oma van Prins Kastenmeester kijkt feliciteren. En die hebben we snel samen met de